thickness. The downside to that is it's a little bit difficult to dose. There's not really a dosing protocol. But you're looking at probably 2 grams of IP6, and I think it's 10 milligrams per kilo for NATO kinase. Guess what else lowers blood thickness? Cardio. Because you physically use up the red cells in cardio. So cardio lowers blood thickness as well. Cholesterol. Anabolics, particularly orals, will lower HDL. Anti-estrogens, particularly Adex and letrozole, which really you should never be touching letrozole anyway, will lower HDL. Aromasin does not, so your first choice for anti-estrogen is always going to be aromasin. Oral steroids are particularly harsh on HDL. Now, the role of HDL is to take cholesterol from the bloodstream and put it in the liver, and then it gets removed. The role of LDL is to take cholesterol from the liver and put it in the bloodstream. And we use cholesterol. We use cholesterol to make hormones, we use it to make enzymes, we use it for all sorts of things. The danger is when HDL gets low and LDL is high, because there's nothing pulling the cholesterol out of the bloodstream and dumping it in the liver, so the cholesterol will oxidize against the arterial wall and form plaque. Over time that builds up, eventually you end up with narrow arteries, that will eventually create a blockage, which will be known as a myocardial infarction, or as we traditionally know it, a heart attack. And then you have to have a stent fitted, which is basically a spiral tube that goes in the vein and opens it back out again. It's not that you can't have low HDL, it's that you can't have low HDL with high LDL, or even normal LDL. If LDL is low, you can get away with low HDL. Though I would still err on the caution of trying to push HDL high as you can all the time. The basic foods, eggs, oily fish, all good for HDL. Supplement-wise, you're looking at stuff like such as bergamot, krill oil. I would go over regular fish oils. There's a new thing coming out of Finland we were discussing earlier, but I can't remember his name, Canal something. But that will be hitting the market probably in the next couple of months. Yeah. And then you've got vitamin C at 1 gram and lysine at 5 grams twice a day. But I wouldn't start going into that protocol unless you were less than 0.5 on your HDL. Other than that, the rest is just being sensible around the market. Now, kidney function we traditionally measure with creatinine levels. And creatine and creatinine are two different things. The amount of people that tell me, oh, creatinine is high, I'm going to stop my creatine, it will come back down. It does have a small carryover, but it is small, it's not going to have a huge impact. Now, creatinine will elevate with exercise. If we tested Lorenzo's kidneys now, it'd be stage 3 failure, because he just finished training. So be wary of that. If you test bloods after workouts, you will see shitty kidney function. The creatinine will elevate with protein intake, it will elevate with dehydration, it will obviously elevate with reduced kidney function as well. Now, EGFR is your estimated glomeruli filtration rate. It is a calculation using creatinine, and it's really complex. And whether you're male or female, white or Afro-Caribbean, and then that will give you an estimated filtration rate of your kidneys. But because it's influenced by all these things, and all these things are basically what we do as people who train, we eat a lot of protein, we supplement with creatine, and we exercise a lot, it's a bit of a shitty market to use. You can use cystatin C. Cystatin C is not affected by these things. So it's a much more accurate way of testing your kidney function, but it is not a cheap test. So I would stick the creatinine as a first port of call and only move to cystatin C if you see a problem there in the first place. Very rarely do you see people who train regularly that will have EGFRs above 80. Now, technically, anything above 90 is stage 1 kidney failure. But anyone who trains and exercises regularly, you'll very rarely see an EGFR above 80. Most people are going to be in the 70s, so don't panic. You mean below 9? Yeah. You said over 9. Sorry, yeah, over 90 is healthy in medical terms. But really, if someone who regularly exercises, anything 70 above is acceptable. ALT is a marker of your liver, ALT. That will elevate with exercise as well. So your muscles release ALT
but your liver will also elevate because it has to do with all the waste product you generate when you train. You'll find all actually raises if you get a bruise or an injury, again, because it's dealing with waste product from the injury. So it's very common to see all anywhere from its upper marker range to about 100 through exercise alone. And I work on a very simple guideline. Anything up to 100, don't need to worry about it. 100 to 200, you need to know where that's coming from, but otherwise it's not a concern. 2 to 300, you need to know where it's coming from and you need to know when you're stopping. 3 to 4, stop what the fuck you're doing. 4 and above, go see the doctor. Really simple to remember. And it's just a basic. Orals will put you anywhere between 120 and 200. A night on the piss is probably going to put you around the 200 mark as well, 150 to 200 mark. Antibiotics are going to be 160, 180. Painkillers will be very, very similar. You get a combination of them, it's very easy to push you into the 200 grams. A high dose oral cycle will probably put you about 220, 240. And one night severe drinking? You just said that. Yeah. Night on the piss. Night on the piss. Night on the piss. Okay. British. Usually when you have alcohol though, you will see GGT elevated as well. So there's another liver marker called GGT. That will elevate with alcohol use. And really from the health, they're your basic sort of stuff. The other stuff becomes more complex and more individually based on what's going on with that certain person. But they're your general marker sort of stuff. Your turn. What do we have left to talk about? So, well, first of all, based on this long talk, informative talk, are there any questions right now we can address? Anything at all? Maybe something entirely different, not even related to what was just mentioned? Because ultimately, yes. Can I take a seat? Saving it for you. Yeah. Je hebt het gehad over steroïden, drugs. Je hebt tegenwoordig ook peptides en al die nieuwe dingen. Hoe staat het daarmee? So his question was, we just talked about steroids and drugs, but not about peptides yet. So he wanted to know, yeah, what's the state about peptide, basically. Peptides. Yeah, our opinion about it. Yeah. So regarding peptides, I'm not the most experienced because, you know, I've not had to use them quite a lot. For myself, my own progress within classic physique, I know that there are some people. Well, the one thing I do want to say about peptides is the reason why we haven't touched upon them yet is because the basics are everything except the peptides, basically, we just mentioned. So the basics, you first have to nail all of those. Just when you can somehow make progress using the basics, you might have a specific reason why you're using the peptides, those might come into play. Some that I'm thinking about right now is the popular ones, PPC 157 and TB 500. Ja, voor gezondheidsredenen wordt het ook heel vaak geadverteerd, maar hoe ver gaat dat? Ja, vaak zie je een beetje groeihormoon dat wel in een HRT wordt gebruikt. Dus dat zie je vaak dat het 2-1 is, omdat het groeihormoon heeft ook weer effect op collageensynthese, zeg maar. Dus dat zorgt ervoor dat de huid wat mooier wordt, dat soort dingetjes tegen rimpel, dat is meer anti-aging. En wat je vaak ook ziet is dat naast zeg maar anabole androgene steroïden gebruik, dat je ook andere pathways kan beïnvloeden. Want IGF-1 is bijvoorbeeld het grootste groeipathway wat we hebben. En dat kan gecreëerd worden door insuline en groeihormoon, zeg maar. En je hebt ook IGF-1 zelf, maar ja, daar heb ik weinig ervaring mee en de meeste dingen zijn gewoon rotzooi, zeg maar. Maar dat zie je vaak wel een beetje pro-level, dat ze daarmee gaan uitbreiden. Dus dat kan ook wel voordelen hebben, zeg maar, om meer fullness te krijgen. Dus je merkt vaak als je mensen op groeihormoon zou zetten met insuline, zeg maar, dat ze meer fullness en roundness krijgen, wat meer betere nutrition partitioning krijgen in verband met hoge carbs. En vaak zet je insuline ook weer in om bijvoorbeeld in een bulkfase, als je een high day hebt bijvoorbeeld, dan eet je een shitload of carbs. En wat er dus gebeurt is je alvleesspier wordt heel erg belast. En als die alvleesspier dus continu wordt belast, dan raak je insuline resistent. Want die, zeg maar, die kleine cellen die erin zitten, die functioneren minder goed. Wat je preventief kunt doen, is daar insuline naast zetten, zodat die alvleesspier wat meer tot rust komt. Zo kun je daarin spelen, zeg maar. Dus je hebt je algemene anabole androgene steroïden wat de meeste mensen gebruiken, maar je kunt daarnaast ook nog verder uit gaan breiden. Dus kijken, hey, wat voor groeipathways kan ik nog inzetten om nog meer volume te krijgen. Maar het is ook een look wat je wilt. Dus dat ligt daar een beetje aan. Ja. Zo je vraag een beetje beantwoord? Ja. Ja? Top. Mag ik wel doorpakken? Ja, tuurlijk. Een
vraag ik mij af, naar jullie mening, is natuurlijk ook 2 co-bodybuilders gezet. Zijn jullie van mening dat het toevoegen van die groeihormoon en insuline echt een gamechanger zijn, of kun je ook echt heel ver komen met alleen androgeen anabolen steroïden? Nou, ik ben persoonlijk pro geworden zonder groeihormoon. Ik heb ook nog nooit insuline zelf gebruikt, bijvoorbeeld. Het wordt wel heel vaak aangeraden, bijvoorbeeld je hebt beter en zwak punt, dus gebruik insuline vooral op die dagen. Maar ik heb nog steeds vooruitgang kunnen maken zonder het gebruik van zelf insuline. Kijk, wanneer insulinegebruik slim is, is wanneer je groeihormoon gebruikt, wat ik dus wel doe. De naam zegt groeihormoon, maar ik gebruik het eigenlijk de minimale dosis om net gedeeltelijk vetverbranding, gedeeltelijk slaapverbetering, gedeeltelijk hyperplasie in plaats van hypertrofie. Dus in plaats van dat je spiercel opzwelt, vermeerder je eigenlijk je spiercellen, waardoor je er over gedurende de jaren progressie kan blijven maken. Dus op die manier gebruik ik eigenlijk groeihormoon. Wat was eigenlijk je vraag net? Oh ja. Als het een groot verschil maakt of als je echt ver kan komen zonder. Of dat echt een gamechanger is, of dat echt gewoon heel goed toevoegt als je zegt van ja, met AS. Ik denk dat het antwoord op de vraag, er zijn veel factoren die daar een rol spelen. Natuurlijk per persoon verschilt het je genetische potentie, hoe ver je gaat kunnen komen op alleen AS. Ik denk dat je heel ver kan komen zonder HGH en insuline. Zoals ik zei, veel factoren die daar een rol spelen. Ik denk ook het verschil wat jouw doel is. Wil je een classic pro bodybuilder zijn, wil je een open pro bodybuilder zijn, daar zit een groot verschil in. Ik denk om een bepaalde niveau te doorbreken zal het uiteindelijk wel een vereiste zijn. Een bepaald niveau bedoel ik dan echt een prof open bodybuilder die ooit een Olympisch niveau wil bereiken. Dus het verschilt veel factoren, je genetische limiet, zeg maar. Dat kan per persoon echt heel anders zijn natuurlijk. En wat jouw doel is. Dus ja, moeilijke vraag om echt te beantwoorden. Maar ik zal zeggen, tot een bepaald niveau kan je zeker zonder die twee. Ja, en nog een toevoeging is, stel je gebruikt inderdaad gewoon de reguliere steroïden en nog geen groeihormoon, nog geen insuline. Maar je merkt dat je vooruitgang best wel langzaam gaat, maar tegelijkertijd gaat je gezondheid ook een beetje achteruit als je die steroïden nog hoger zal doseren. Dan is juist de goede kans voor jou om dan die andere pathways weer te gebruiken, zonder die AS te verhogen. En heb je juist meerdere manieren om die spiergroei aan te pakken, herstel aan te pakken en zo toch nog verder te kunnen gaan zonder je gezondheid te beïnvloeden. Ja, dat is dat ze daar eigenlijk ook misschien verder kunnen komen op een iets gezondere manier. Ja. Eigenlijk wat het heel simpelweg gezegd is, zeg maar, het beste probeert te zeggen van anabolen androgene steroïden zijn vaak wat hardnekkiger voor je gezondheid. Je kunt op een gegeven moment dat zeg maar omhoog gaan knallen, maar dan loop je meer risico's op je cholesterolprofiel, op je nier heb je allerlei gezondheidsmarkers, zeg maar, het cardiovasculaire systeem. Je kunt ook denken van, ik ga op een gegeven moment een beetje fine-tunen, ik ga uitzoeken wat mijn testosteron-oestradiol ratio is, daar zit ik op een gegeven moment. Dan kun je bijvoorbeeld een combinatie maken van testosteron, mastodon of primo bijvoorbeeld, ik zeg maar wat, om oestradiol een beetje in balans te houden. En dan kun je daarna kijken van, nu heb ik deze basis als een cycle, zeg maar, dus je begint eerst alleen met test, dan kun je een DHT-compound toevoegen, en dan ga je dus dat fine-tunen. En dan kun je kijken van, oké, wat heb ik nog meer tot mijn beschikking? Oké, ik kan ook dus de androgene laten zitten voor wat het is. Dan kan ik een groeihormoon pathway zeg maar, toevoegen en insuline toevoegen. Maar ook insuline heeft dus de werking, wat ik net vertelde. Als jij een hele hardgainer bent, dan moet je een shitload van carbs en calorieën eten. Wat shuttelt, zeg maar, vaak carbs, insuline. Weet je? En dat is dus eigenlijk waarom je ook weer gaat nadenken van, eigenlijk is heel belangrijk wat ik altijd tegen iedereen probeer te zeggen, die coach. Je moet weten wat een compound doet. Als je weet wat een compound doet, intrinsiek in je lijf en waarvoor het is ontworpen, dan kun je ook het implementeren. Want dan weet je ook voor jezelf van, deze tool kan ik nu inzetten, want dat is de juiste tool voor de juiste job. En zo kun je, zeg maar, je cycle steeds meer uitbreiden, zonder de hardnekkige spullen te gaan gebruiken. Ja? Top. Zijn er meer vragen over bepaalde dingetjes? Zie je daar een vraag? Hoe denken jullie over de MK677? Nou ja, MK677, dat is natuurlijk een ghreline pathway wat je aanspreekt, zeg maar. Alleen het probleem is vaak met MK is dat jouw insulineresistentie, zeg maar, heel vaak naar voren gaat daardoor. Omdat het natuurlijk een lange in je systeem blijft zitten. En kijk, een goede hormoon piekt, meen ik, ongeveer 3,5-4 uur ongeveer, zeg maar, in je systeem. Dus je hebt nu dat continu de bloedsuikerwaarde chronisch hoog liggen.
En als je dat dus gaat krijgen, dat je bloedsuiker hoog ligt, wat gaat je lichaam doen? Die wil insuline inzetten om het weer te droppen. En dan word je heel gauw insulineresistent. Dus dat is vaak het probleem met MK. Dus je even checken met glucose. Ja, dus dat is heel vaak wat je doet als je MK zou inzetten. Ik ben er geen voorstander van. Dan check je de nuchtere bloedglucosegehalte, is 's morgens in de ochtend. En ook eventueel na maaltijden, zeg maar 2 uur na maaltijd, waar dat zit. En dan weet je ongeveer wat het doet met je. En als dat dus chronisch hoog ligt, dus 24, het is ongeveer 24 uur dat het volledig werkt, dan kun je dat ook meer managen eventueel met insuline. Maar ik ben zelf daar niet zo fan van, heel eerlijk gezegd. En ik hoor het ook volgens mij, ja, jullie weten meer vanaf het pro-level dat niet echt veel wordt gebruikt. Nee, ik ben geen fan van. Nee. Voor wat jij ook noemde, de bloedglucose, Ja. zie je vaak dat die echt gaat stijgen met MK6-gebruik. Ik zal met de basics stikken. Gewoon. Ja, of als je de route van peptides wil gaan. Het is natuurlijk, we hadden net een vraag over de peptides al. De meeste van de peptides zijn verkocht als research chemicals, dus je kunt nooit echt 100% zeker zijn van de kwaliteit. En er is natuurlijk ook niet lang onderzoek hè, met SARMs, bepaalde peptides, dus dingen worden ontwikkeld, worden op de markt gebracht en het is een wondermiddel. Maar anabole androgene steroïden, dat is al ruim 50, 60 jaar op de markt, de meeste basiscompounds. Dus er is heel veel research in gedaan, maar dat is ook bewezen in de research zeg maar, dat ze kunnen zien van wat doet het op lange termijn. Als je SARMs gaat gebruiken of nieuwe peptides, je hebt geen idee wat het doet later. Dus je kunt het wel gebruiken, ze weten niet 100% wat het doet, dus ja, je vertrouwt het. Maar later, wat jaartjes verderop, kun je dus problemen gaan krijgen, want het zit misschien nog in je systeem. Dus dat zijn wel dingen, dat zijn dus weer de risico's. Het klinkt heel erg aantrekkelijk SARMs te gebruiken, maar je weet niet wat het op lange termijn doet. En daarom zeg ik eigenlijk, wat Lorenzo ook heel mooi zegt, het beste is stick to the basics. Weet je, de dingen die het meeste farmaceutisch in worden gezet, waar heel veel research over is gedaan, blijf bij die basisdingen. En als je intelligent cycles gaat bouwen, zeg maar, en dat ook met de combinatie met bloedwerk doet, dan weet je ook voor jezelf, zeg maar, van hé, wat kan ik nu inzetten en hoe manage ik dat? Ja. Dus een beetje, ik weet niet hoe je de vraag maar. Was that all about peptides? Yeah, question about peptides. About, What we think about peptides. The only three I would say that have genuine use. I mean, the growth hormone secretaries are okay, but they're limited on your